Ik verbind het even door met de heer Willems. Ogenblikje graag. Ah, voor een bouwaanvraag. Ja, ja. Ja, dat klopt. Het is in het bouwbesluit vastgelegd dat u voor een bouwvergunning een onderzoek nodig heeft. Projecten van Milieutechniek De Vries en Van der Wiel starten vaak met het uitvoeren van bodemonderzoek. Daarvoor heb ik eventjes wat. Op jaarbasis worden door de medewerkers van de sector bodemonderzoek en milieuadvies verspreid over Noordwest-Nederland. Vanuit de hoofdvestiging in Schagen circa 500 onderzoeken uitgevoerd. Het besluit om bodemonderzoek uit te laten voeren wordt bijvoorbeeld genomen wanneer het vermoeden bestaat dat de bodem in het verleden reeds verontreinigd is geraakt. Er is dan sprake van een verdachte locatie. Verder wordt bij verkoop van onroerend goed en het aanvragen van een bouwvergunning of milieuvergunning veelal een bodemonderzoek verplicht gesteld. Opdrachtgevers zijn hoofdzakelijk gemeenten, bedrijven, architectenbureaus, banken, makelaars en particulieren. Alle bodemonderzoeken worden geheel in eigen beheer uitgevoerd. Een onderzoek bestaat uit 3 onderdelen. Eerst worden op basis van een vooraf opgesteld boorplan op verschillende diepteniveaus grondmonsters genomen en peilfilters geplaatst. Logisch is dat in het algemeen bij een verdachte locatie meer monsters moeten worden genomen dan bij een onverdachte locatie. Nadat het grondwater voldoende tot rust is gekomen, worden uit de peilfilters grondwatermonsters genomen. Vervolgens worden de grond- en grondwatermonsters door een gespecialiseerd milieulaboratorium onderzocht op de aanwezigheid van verontreinigende stoffen. De keuze van de te analyseren stoffen wordt voornamelijk bepaald door het soort onderzoek en het huidige en vroegere gebruik van de onderzoekslocatie. De derde en laatste fase bestaat uit het rapporteren van de onderzoeksresultaten. Wanneer tijdens het eerste onderzoek verhoogde concentraties aan verontreinigende stoffen worden aangetroffen, die bovendien de zogenaamde interventiewaarde uit de nieuwe wet bodembescherming overschrijden, dan is een nader onderzoek noodzakelijk. Indien de noodzaak tot sanering aanwezig is, dan wordt zo nodig een op maat gesneden saneringsplan en een bestek opgesteld. Een belangrijke activiteit van de sector bodemsanering betreft het saneren van oude ondergrondse opslagtanks die op grond van het besluit ondergrondse opslagtanks voor 1 september 1998 onschadelijk moeten zijn gemaakt. In een groot aantal gemeenten is door ons bedrijf reeds een actie tankslag uitgevoerd. Verwacht wordt dat de komende jaren in toenemende mate een beroep op ons zal worden gedaan.
gedeelte wordt de sector bodemsanering ingeschakeld bij het saneren van tanks, waarbij als gevolg van vaak jarenlange lekkage bodemverontreiniging is ontstaan. Aangezien het bodemonderzoek, de milieukundige begeleiding tijdens de sanering en de reiniging van de vrijkomende olieverontreinigde grond door de andere sectoren van het bedrijf kunnen worden uitgevoerd, kunnen de saneringskosten door een efficiënte en doelmatige aanpak tot een absoluut minimum worden beperkt. In de voorbereidingsfase van bodemsaneringsprojecten wordt vaak ter verificatie van eerdere onderzoeksresultaten en ter nadere vaststelling van saneringsgrenzen aanvullend veldonderzoek uitgevoerd. Hiervoor wordt de sector bodemonderzoek en milieuadvies natuurlijk ingeschakeld. In Amsterdam bevindt zich het eigen bedrijfslaboratorium waar op professionele wijze olieanalyses worden uitgevoerd. Dit laboratorium vormt een belangrijke schakel in het uitvoeren van bodemsaneringen, vooral wanneer de milieukundige begeleiding van het project in eigen beheer wordt uitgevoerd. Binnen enkele uren kan immers worden beschikt over de resultaten van de grondmonsters en kan een beslissing worden genomen over de voortgang van de bodemsanering en de bestemming van de vrijkomende grond. Milieutechniek De Vries en Van de Wiel is vooral gespecialiseerd in het uitvoeren van turnkey projecten. Dat wil zeggen projecten die van A tot Z in eigen beheer worden uitgevoerd. Een belangrijk voordeel voor de opdrachtgever is dat hij uitsluitend te maken heeft met onze projectleider. Voor de uitvoering van alle bodemsaneringsprojecten wordt de aannemingsmaatschappij van het De Vries en Van de Wiel concern ingeschakeld. De aannemingsmaatschappij beschikt over een grote diversiteit aan hydraulische graafmachines, waterzuiveringen, dumpers, varend materieel, zeefinstallaties en dergelijke om vrijwel elke klus op professionele wijze te kunnen klaren. Alle werken met verontreinigde grond en slip worden conform de geldende Arbo-eisen uitgevoerd. Voor een aantal onderdelen worden vaste, gespecialiseerde onderaannemers ingeschakeld. Een voorbeeld van een als turnkey project uitgevoerde die in opdracht van een luchtvaartmaatschappij in eigen beheer is uitgevoerd. Ter afsluiting van deze bodemsanering is door een onafhankelijk adviesbureau een controleonderzoek uitgevoerd. Zowel het opstellen van het saneringsplan, de milieukundige begeleiding tijdens de sanering en het opstellen en bespreken van het evaluatierapport met het bevoegd gezag zijn onder auspiciën van een eigen projectleider en geheel met eigen mensen uitgevoerd. Je hebt in ieder geval de drain liggen, dus je hebt in ieder geval de mogelijkheid middels de drain daar nog wat aan te doen. De sector biologische grondreiniging van Milieutechniek De Vries en Van de Wiel participeert in de bedrijven Biograp in Annapolona, Biowier in de Wieringermeer en BGH in Friesland. De installaties waarin wordt geparticipeerd maken gebruik van de meest moderne biologische reinigingstechnieken. De grond wordt daarbij in afgesloten hallen onder toediening van warmte, zuurstof en in sommige gevallen water en nutriënten procesmatig gereinigd. Verontreinigde grond wordt in 1 tot enkele weken gereinigd tot een hergebruikbare bouwstof. In Amsterdam beschikt Milieutechniek De Vries en Van de Wiel over een biologische reinigingsinstallatie die momenteel projectgebonden wordt geëxporteerd. Mogelijk deze installatie, waarin ook een procesbegeleidingscentrum is ondergebracht, in de toekomst voor een groter aantal verontreinigde locaties binnen het Amsterdamse havengebied worden ingezet. Een ander specialisme is het in eigen beheer ontwikkelde sproeiponton
waarmee dunne laagjes zand op waterbodems kunnen worden aangebracht. Het apparaat wordt met name ingezet bij het dempen van oude havens met een verontreinigde waterbodem. In de beginjaren 90 is met inschakeling van dit sproeiponton onder meer een tweetal Amsterdamse havens gedempt, deels onder gebruikmaking van secundaire bouwstoffen. Alle ten behoeve van het sproeien benodigde schone zand wordt bij dergelijke projecten door de eigen zandexploitatiemaatschappij geleverd. Deze zeer belangrijke tak van het De Vries en Van de Wiel concern wint, vervoert en verwerkt jaarlijks 2,5 tot 3 miljoen kubieke meter zand. Het zand wordt hoofdzakelijk uit eigen concessies en met eigen steekhoppers gewonnen en vervolgens naar eigen projecten en projecten van derden vervoerd. In samenwerking met de gemeente Den Helder wordt een depot geëxploiteerd dat bestemd is voor tijdelijke opslag van ernstig verontreinigde baggerspecie. In dit depot kan gedurende een periode van maximaal 10 jaar in totaal 150.000 kubieke meter baggerspecie onder gecontroleerde omstandigheden worden geborgen. In 1995 zal worden gestart met de aanleg van een tweede baggerdepot waarin maximaal 500.000 kubieke meter verontreinigde baggerspecie gedurende een aantal jaren veilig kan worden opgeslagen, in afwachting van definitieve berging in een grootschalige deponie. Bij de aanleg van deze depots wordt gebruik gemaakt van secundaire bouwstoffen, waaronder hergebruiksgrond. Milieutechniek De Vries en Van de Wiel. Een gespecialiseerd bedrijf binnen een sterk concern met een ISO-gecertificeerd kwaliteitssysteem en sterk in het op turnkey basis realiseren van bodem- en waterbodemsaneringsprojecten.